Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland van topaandelen.com praten over een aantal onderwerpen. En eigenlijk het eerste waar we mee willen beginnen is misschien wat verrassend, dat is inflatie. Jack, welkom. We gaan het over inflatie hebben. Goedemorgen Tom. Ja, ik wilde even beginnen met inflatie. Want gisteren is het inflatiecijfer over de maand mei in de VS bekend geworden. En dat was economen, analisten die Bloomberg allemaal volgden, die hadden 0,3% verwacht, dus ongeveer 4% op jaarbasis. En wat bleek, het was 0,08%. En dan bedoel ik inflatie ten opzichte van vorige maand. Hm. Omdat de eerste handelstarieven er waren, had iedereen verwacht ook prijzen gaan stijgen. En die prijzen zijn niet gestegen. Die zijn eigenlijk amper gestegen. 0,08% op maandbasis is 1% op jaarbasis. Dus de eerste indicaties zijn dat die handelstarieven, uh, dat bedrijven die handelstarieven niet direct doorberekenen aan de consument. En dat is ook te verwachten, want de consument heeft geen koopkracht. En dus hebben bedrijven geen pricing power, zoals dat in het mooie Engels heet. En, en wat je dan eigenlijk moet voorstellen. Toevallig las ik 2 weken geleden dat Aldi in de VS de prijzen op 400 producten heeft verlaagd. Dus die zijn al eigenlijk een soort prijsoorlog begonnen. En En wat je je ook moet voorstellen is hoe dat dan gaat. Dus als die importheffingen komen, wat doet Walmart en wat doet Target en al dat soort grote ketens waar een gemiddelde Amerikaan gaat shoppen. Die zetten meteen hun inkoopafdeling aan het werk. En die zitten de hele dag aan de telefoon om hun leveranciers af te knijpen. Om dus prijsverlagingen eh, af te dingen. En dus is het een combinatie zie je een combinatie dus van waarschijnlijk de grote winkelketen zelf, die de prijzen niet of amper verhoogt. En natuurlijk de leveranciers die de prijzen die ze doorrekenen aan die grote ketens, die dan ook een deel voor een rekening nemen. En ik heb ook en dit is natuurlijk maar een eerste indicatie, maar ik heb ook ehm, een mooie les gezien van een 83-jarige bekende Wall Street-econoom. Die zei het heel simpel. Hij zei, stel, als jij een bedrijf hebt en je verhoogt zelf, hè, uit eigen beweging, je verhoogt je verkoopprijzen met 10%. Nou, de meeste goederen zijn prijselastisch, dus dat betekent automatisch dat het minder interessant wordt voor de consument. Dus stel dat je 5% minder verkoopt dan. Dan dan verkoop je 5% minder en dan misschien als je dan, omdat je dan op die andere 95% 10% meer verdient, omdat je hogere prijzen berekent, kom je er misschien beter uit, alsnog. Maar als jij die 10% doorberekent in je prijzen als importheffing, dan verkoop je 5% minder. En dit is maar een voorbeeld, hè. Dan verkoop je 5% minder. Maar die 10% die moet jij dan aan Trump betalen. Dus dan verkoop je 5% minder. En je hebt gewoon je vaste kosten die niet mee omlaag gaan. Dus dat betekent dat je 15, 20% minder winst hebt. Wat gaat een bedrijf doen dat 15% en 20% dat zijn winst onder druk ziet komen te staan? Die gaat zelf in de kosten snijden. Die gaat zelf personeel eruit gooien. Gaat misschien een paar winkels dichtgooien. Of een paar, hoe heet dat, in een fabriek misschien een ploegendienst minder. Of gewoon helemaal een fabriek sluiten. En dat hele proces, wat je dan in gang zet, dat is deflatoire. En dus uiteindelijk is het best mogelijk dat de komende maanden alsnog de inflatie wat aantikt. Maar uiteindelijk zijn handelstarieven gewoon deflatoire. En als je een bewijs wil hebben uit het verleden, de jaren 30. Ja, nee, dat is een heel goed voorbeeld van hoe het er misging en hoe dan zo'n trend doorzet. Want ja, goed dat je de jaren 30 noemde, dus zat ik al op te wachten dat ik hem in kon zetten. Want ja, je gaat inderdaad een trend inzetten die je niet snel tegen kan houden. Want de bedrijven gaan nu
gesneden. Dat moeten ze wel, want de aandeelhouders die willen meer winst. Nou, dat is er nu niet, dus er moet er wat gebeuren. Er wordt geëist, ja, daar moet je wat tegen doen. Er zijn er twee richtingen die ze opgaan. Eén is je aanbod beperken. Dus gewoon het uit het schap halen van die dure dingen en dan net doen alsof het er nooit geweest is. Nou, ja, dat is natuurlijk een mogelijkheid, die wordt nu ook gebruikt. En betekent dus dat je bepaalde producten uit andere landen gewoon niet meer aanbiedt. Nou, dat gaan wij ook voelen, want ja, hè, dat is dan zonder dat het dan pijn doet, is het gewoon weg. Die schappen worden opnieuw gevuld, maar dan in plaats van 40 dingen die je kan kiezen, kan je er nog maar 35 kiezen. En toevallig zijn het allemaal buitenlandse die je weghaalt. En het andere punt is, die pijn, dat is namelijk gewoon mensen ontslaan en de zaken allemaal kleiner en slanker maken. Ja, en dat doet in de eigen economie pijn, want daarmee heb je dat gezinnen minder geld hebben, want er komt minder inkomen binnen. En je bent dan een beweging aan het brengen die als een domino-steen spel omvalt. Dit valt om, dat valt om en zo gaat dat verder. En dan kan je nu zeggen, ja, het zijn nu de warenhuizen zoals Walmart die daar, en Target die daarmee beginnen. Maar dit gaat door. Dit gaat straks ook betekenen dat mensen minder computers, minder smartphones gaan kopen. Want ja, het wordt allemaal minder. En dat is deflatoire en dat is een ramp. En ik ben bang dat dit door blijft rollen en dat ze in Amerika niet zien dat ze dit veroorzaken. Ehm, Inderdaad, dat moeten we allemaal nog zien. Maar het grote verschil tussen nu en de jaren 30 is natuurlijk dat in de jaren 30 deed de centrale bank niks. En nu is de centrale bank sinds 2008, weet de centrale bank niet beter dat op het moment dat de crisis uitbreekt, dan gaat de geldpers aan. En die gaat gewoon ook als het deze keer, zodra de economie in een recessie zit of richting recessie gaat, dan is er meteen paniek in de tent en dan gaat meteen de geldpers aan. Stel dat, ik denk dat Powell in de VS, ik denk dat Powell niet politiek gedreven is. Ik denk dat hij echt probeert om gewoon sec zijn werk gewoon goed te doen. Hij is wel altijd te laat, maar dat zijn al die centrale bankiers voor hem ook altijd geweest, dus dat maakt niet uit. Ehm, en, en dus ik denk gewoon dat hij de rente straks gaat verlagen. En als het dan inderdaad de economie in recessie gaat, dan gaan gewoon de geldpersen weer aan. En dan wordt er gewoon weer liquiditeit over de markt heen gestort. En dan komt het in. En pas dan, dus laten we dan, ja, ga je dan 2026, 27, dan krijg je het inflatieverhaal. Ja, Dan gaat het de andere kant op mis. ja, Maar ik denk voorlopig dat je meer moet rekening houden met dalende inflatie. En dan, als we dan even weggaan van de VS en even naar China kijken, daar is nu al deflatie aan de gang. De prijzen zijn 4 maanden op rij al gedaald. En de producentenprijzen die dalen nog harder. Die dalen met 3% of zo. En in de eurozone heb ik nu al de eerste waarschuwingen gelezen dat het in de eurozone ook die kant op gaat. Dus dat inflatie is al onder de 2% gedaald. Ja, Nederland is een apart verhaal. Maar, hm, maar inflatie is al onder de 2% gedaald. En de kans is levensgroot dat die verder blijft dalen. En dat ook in de eurozone de economische groei onder druk komt te staan. En dat is ook logisch, want zolang die tarieven, die hebben uiteraard ook zijn werking op de eurozone. Ik bedoel, het is niet zo, als de eurozone geen echte grote maatregelen neemt, dan moeten Europese bedrijven geen importheffingen betalen, maar ze verliezen wel omzet van hun export. ja. Dus Even wat opviel van de week, en dat is in het nieuws geweest, en ik heb er ook over geschreven. China en de Verenigde Staten hebben in Londen gesprekken gevoerd.
En wat mij opviel was dat China zo meegaand was. Want ze hebben nu afgesproken, China gaat eerst naar die rare metals kijken, dat ze die gaan uitvoeren, terwijl er nog geen enkele toezegging van de VS zou zijn, officieel, over het wegnemen van de importtarieven. En dat verbaasde me. En zo van, ja, waarom zou China zo meegaand zijn? Want dat geeft Trump een dingetje van, kijk eens, ik ben sterker dan China. Maar hun deflatie in feite, waar ze nu al mee te maken hebben in China, maakt natuurlijk wel dat de Chinezen nu echt wel een probleem beginnen te krijgen. En ja, misschien daarom wel zeggen van nou laten we nou even een beetje meegaan. Dan kunnen we misschien zometeen van die importheffingen afkomen. Want het is zo dat de export van China naar de Verenigde Staten afgelopen maanden 34% gedaald is. Dat hakt erin. Dus dat is wel serieus voor China. Want China heeft zelf een veel te kleine interne markt. Die kunnen dat niet compenseren van, oh, daar kunnen wij zelf iets meer doen. Want die Chinese consumenten, die hebben totaal geen vertrouwen in eigenlijk de economie. Die Ja. zijn echt op hun eigen geld aan het zitten, want ze weten als geen ander hoe het verkeerd kan gaan. En ja, dat maakt dan dat China misschien daarom wel zo meegaand is. Al blijf ik me afvragen of er toch niet stiekem een geheim akkoord al gemaakt is. Mm. Want ik kan me niet indenken dat China zo makkelijk meegaat. Nou, als je het mij vraagt, heeft China een dijk van een probleem. En ik heb al verschillende mensen op hedge fund managers en zo op X voorbij zien komen. Die hebben gezegd van luister, alle informatie die uit China komt, of het nou goed of slecht is, je kan het allemaal negeren. Het enige waar je naar hoeft te kijken is de rente op Chinese 10-jarige staatsobligaties. Die spreekt de waarheid en die is enorm gedaald de afgelopen jaren. Uh, dus dat zegt al genoeg over de situatie waar China in zit. Maar ik heb nog een paar. Ten eerste die 34% daling van Chinese export naar de VS. Dat kan ook voor een deel natuurlijk zijn een compensatie voor stijging in de maanden ervoor van bedrijven die de importtarieven op voor wilden zijn. Dus dat moeten we nog even afwachten. Um, maar als je naar China kijkt. Er is een mooi verhaal nu over de elektrische auto's. Daar is gewoon, weet je, daar is gewoon een prijsoorlog nu aan de gang. Tussen BYD en een concurrent. Ehm, en, en dat komt omdat ze nu. Die Chinezen die produceren maar. Creëren een enorme overcapaciteit. En nu ze die auto's blijkbaar niet genoeg in het buitenland kwijt kunnen. Is er in China zelf een enorme prijsoorlog aan de gang, want de Chinezen kopen ze niet. Simpel. En ik las hetzelfde verhaal over zonnepanelen. Dat ook de prijzen van zonnepanelen, die worden, ja, daar hebben we natuurlijk ook dat verhaal van dat daar apparaatjes of dingen in, devices in die zonnepanelen werden ontdekt. Dus dat er ook een security risk is. Dus dat helpt ook niet mee. Maar er is ook een enorme overproductie van zonnepanelen geweest. En die prijzen die knallen ook omlaag. En die komen ze ook aan de straatstenen niet kwijt. En wat mij echt heel erg opviel, en dat is volgens mij, dus het voelt een beetje communistisch allemaal. Weet je, produceren zonder je af te vragen van, hey, kom ik het allemaal wel kwijt? En ik zag nu een artikel gisteren, ook op Bloomberg, waar de CEO's van de grootste zonnepanelenbedrijven de regering opriepen om iets te doen aan die overcapaciteit. En terwijl je in een westerse samenleving, in een markteconomie, zou je het wel denken, op het moment dat er, ten eerste als bedrijf zou je denken dat je daar een beetje rekening mee houdt, van dat je produceert op basis van je verwachting wat je kan verkopen. Maar ten tweede, dat als er dan overproductie is, dat het zich automatisch corrigeert omdat de zwakkere broeders dan failliet gaan. Maar blijkbaar werkt het in China niet zo. Nee. Blijkbaar produceren ze maar en doen ze maar. En op een bepaald moment ontstaat er een probleem.
Ja. En dan moet de regering erbij komen om dat probleem op te lossen. Ja, het probleem is deels omdat de regering ook heeft aangegeven, je moet produceren, produceren, produceren. Dat En is communisme. ja, ja, dat is waar. Maar de reden daarachter is heel simpel. Ze moeten blijven produceren, omdat ze met die productie dus alle concurrentie uit het buitenland weg willen vagen. Hè. De Ja, hele precies. zonnepanelenindustrie was een Duits verhaal. Daar is niets van over, omdat de Chinezen alles hebben overgenomen. Als we kijken naar elektrische auto's, ja, BYD is nu de grootste. 3 jaar geleden was het Tesla was meer waard dan alle andere autofabrikanten bij elkaar. En nu is BYD al groter qua omzet dan dat Tesla is. Ja, dat is puur blijven produceren en iedere auto telt, of je hem nou verkoopt of niet. Maar dat moeten ze. Ja, en dat gaat dus goed totdat het fout gaat. En nu gaat Ja, het fout. En nou gaat het ook al gierend fout. ja. En dan zit je dus zometeen met het feit dat China ja, eigenlijk een enorme berg aan onverkochte auto's heeft. En dan, ja, nou ja dat is nu dan en dan. En Ja, maar dat is een antwoord wat de Chinese regering niet kan geven. Die bedrijven zelf ook niet, want die moeten produceren. Dat is ze opgedragen. En het is niet zo in China dat je kan zeggen als bedrijf van ik ga dat toch anders doen. Dat heeft Jack Ma, heet hij geloof ik, van Alibaba. Die dacht ook op een gegeven moment van ik ben nu zo machtig. Ik kan me dan wel verzetten tegen wat die overheid wil. Nee, dat kan je niet. Want dan ga je opgepakt worden en in een heropvoedingskamp kom je terecht en je raakt gewoon je spullen kwijt. Dus ja, dat is dus nu het probleem waar ze mee zitten. Het is communisme, het is dictatuur. En om de wereldhegemonie te krijgen op bepaalde producten, ja, en dan hebben ze die. En dan, ja, ik denk dat ze echt je zei het al, ze hebben echt een gigantisch probleem. daar komt, Tom, bovenop, enorme vergrijzing in Ja. China bij. Dus Ja, en als ik op, 100 miljoen mensen die niet geboren zijn, die dus wel geteld zijn als zijn, ja, die zijn geboren en ja, die zijn niet geboren, want ja, je moest groeien en dat werd opgedragen en ze zijn dus gaan tellen en ze komen 100 miljoen jonge mensen tekort. Ja, ja. Dus fijn. dat is een gigantisch probleem. De bevolking is aan het dalen. En als de bevolking daalt, als gevolg daarvan, dan wordt die vergrijzing ook alleen maar erger natuurlijk. Want het aandeel oudere mensen wordt alleen maar groter. Ehm, en ik heb nog andere voorbeelden, omdat wij natuurlijk ook grondstoffen volgen. Eh, wat ik ook las deze week, dat China heeft ook gigantisch geïnvesteerd in kopersmelters, koperverwerking. Dus die koper wordt gemijnd en dat wordt dan naar zo'n smelter, want dat zijn natuurlijk korrels, en dat moet dan naar een verwerkingsfabriek, een kopersmelter wordt gebracht. En daar wordt het dan omgesmolten tot het product wat de consument uiteindelijk gaat gebruiken. Ehm, die hebben daar gigantisch in geïnvesteerd. Gevolg, enorme overcapaciteit. Want er is nu niet genoeg, er kan niet genoeg koper worden geleverd. Er wordt niet genoeg gemijnd Hm. om aan die kopersmelters te leveren. Gevolg, de tarieven van die kopersmelters die knallen omlaag. Die zijn nu zelfs negatief. Maar wat is nou het gevolg? China heeft al bijna de helft van de wereldwijde capaciteit in handen. En nu, omdat ze iedere kopersmelter in de wereld leidt nu verlies. Wat gebeurt er? In het Westen zeggen bedrijven, ja wacht, hier is geen droogbrood mee te verdienen, ik sluit de tent. Met als gevolg dat de Chinese macht eigenlijk over het verwerken van koper alleen maar groter wordt. En dit is nou typisch iets waar dit zijn typische Chinese praktijken. En ja, dan ga je je afvragen van, hoe halen politici het in hun hoofd om te zeggen, weet je wat, we moeten misschien meer met China samenwerken. Ja, nou Ja, ja, dat hebben ze met rare metals natuurlijk ook gedaan. En daar hebben we nu het probleem, en dat is er nu waar Amerika tegenaan loopt en dus dat overleg heeft gevoerd met China. Want als we die rare metals, die zeldzame aardmetalen, als we die niet hebben, ja, dan kunnen we geen elektrische auto's meer maken, want dan kunnen we geen magneten maken. Betekent geen magneten, betekent ook geen windmolens, maar het betekent ook geen elektromotoren. En zo gaat dat dan door. En ook geen wapens. Want hoe groot de wapenindustrie ook is in Amerika,
Het is niets waard op het moment dat ze die zeldzame aardmetalen niet hebben. Want dan kunnen er heel veel dingen niet gemaakt worden. En dan praten we zelfs over gewoon tanks. Niet de techniek van die tank, nee, het omhulsel van die tank. Daar zitten zeldzame aardmetalen in om dat staal zo hard te maken. Dus ze kunnen zelfs geen tanks meer maken als ze niet krijgen. Dus er is veel aan gelegen om die relatie tussen China en de Verenigde Staten, maar eigenlijk de wereldhandel, om die weer goed te krijgen. En dat is niet waar Trump mee bezig is. Die is nog steeds zijn spelletje aan het spelen. Dus ik heb daar niet vertrouwen in dat het echt gaat lukken. Want dat spelletje is nog bezig. Maar we hebben het er lang genoeg over gehad, denk ik. We gaan eens even hebben over uranium. Want ook daar is natuurlijk nu toch een probleem aan het ontstaan. Een hoeveelheid mijnen, maar ook de vraag daarnaar. Het uitblijven van de huidige vraag. Nou, er zijn zat dingen om over uranium te gaan hebben, denk ik. Ja, absoluut. Allereerst nog even terug op waar we het net over hadden. Ja, Als je gewoon als belegger ernaar kijkt, de manier waarop ik er als belegger naar kijk, Chinese centrale bank moet stimuleren, ECB stimuleert al, die zijn de rente aan het verlagen, die gaan nog meer stimuleren. En nu gaat de Federal Reserve ook beginnen stimuleren. En er is dan een kleiner land, dat is dan Groot-Brittannië. Daar zijn ze zo verstandig geweest om de rijken te belasten. Daar knalt de werkloosheid nu omhoog. Daar gaan ze ook stimuleren. Dus je ziet nu allemaal stimulerende centrale banken. En dat is puur economisch is dat een negatief verhaal natuurlijk. Maar voor als belegger, en vooral als belegger in goud, zilver, grondstoffen, is dat een super positief verhaal. ja, En dan komen we bij uranium. Dus bij uranium dan, op dat vlak heeft uranium nu de wind dus al mee. Net als die andere grondstoffen. En dan komen we op het hele uraniumverhaal van wat er de afgelopen tijd is gebeurd. Ik heb daar ook een artikel over geschreven. Er zijn 440 reactoren nu in gebruik. En er zijn er 66 in aanbouw, dat is het hoogste in 10 jaar. En dan liggen er nog 110 of zo op de tekentafel. Die zijn dus goedgekeurd, handtekeningen eronder. Die worden gebouwd, die gaan gebouwd worden. En dan zijn er nog 300 en nog wat, die zeg maar, waar het serieuze plannen voor zijn, maar waar nog niet de handtekeningen staan, waar nog niet, wat officieel kan dat nog, zou dat nog kunnen, van tafel kunnen gaan, maar dat gaat het in de praktijk niet. En in Nederland willen we 4 centrales, of 4 reactoren. Ehm, en de 2 daarvan zitten in die categorie van nog niet officieel getekend, dus voorgesteld, zeg maar. ja, Dus als je dat allemaal bij elkaar neemt, en je kijkt alleen maar naar het cijfer dat ongeveer de huidige wereldwijde uraniumproductie is 20% ongeveer lager dan wat kerncentrales, dan die 440 kerncentrales nu verbruiken. Dus dan heb je nog niet rekening gehouden met wat er allemaal nog bij komt. Ja, dan heb je eigenlijk al het verhaal in een notendop. ja. Ja, en dan wat je nu ziet is dat die vraag naar uranium toch wat achterblijft. Je zou verwachten van, je zou dan nu al willen inkopen, maar ze spelen nog steeds het spelletje van ja, we gaan op huidige voorraad nog even door, want we hopen dat die prijs omlaag gaat, want we willen niet als eerste. En ja, dat spelletje werd nu gespeeld. Dat betekent dus dat ook de aandelen in de sector, die hebben hoop en vrees. En we hebben een hoop gezien maandag. Oh, wat ging dat hard omhoog. Ik zag mijn portefeuille echt enorm knallen. Een van de aandelen meer dan 20% op 1 dag omhoog. Cameco 10% geloof ik dat het was, of 12% zelfs. Dat is de grootste. Nou, daar heb ik ook wat aandelen van. Dus het ging gigantisch hard. En ja, gisteren weet ik niet eens niet over mijn hoofd, maar die dag daarna was het weer ietsje omlaag. En ja, dat is hoop en vrees. Voor beleggers is het belangrijk, het is een hele kleine sector. Als je kijkt naar Cameco, enkele tientallen miljarden waard. Als je dat vergelijkt met een Tesla die 1000 miljard waard is. Of even, dan is die 40 miljard, stelt niks voor. Ja, Cameco is dan nog met afstand de grootste ook. Dus. Ja, ook nog, ja, want heel veel andere zijn 1 tot 2 miljard waard, die Ja. aandelen. Dus dat stelt echt niks voor. Dus als daar iets van aandacht naartoe gaat,
ja, dan vallen we over elkaar heen. Maar het punt is ook, de laatste jaren is het natuurlijk niet zo denderend gegaan. Dus er is wel wat terughoudendheid. Maar ja, ik denk dat daar enorme winsten gaan komen. Alleen het is als een boom in China die 30 meter groeit in 6 jaar, maar het doet maar in 1 jaar tijd. En we weten niet welk jaar. En ja, dat gaat Ja. gebeuren. Er gaat gigantisch veel komen. Een van de dingen die belangrijk is, denk ik, dat is dat de Verenigde Staten met de bedrijven in Noord-Amerika, ik zeg met nadruk Noord-Amerika, want dat is toch ook wel met Canadese bedrijven, deels aan het maken is om in ieder geval een deel van die productie van uranium echt vast te klikken. Dat die aan de Verenigde Staten verkocht gaat worden. En dat betekent dat die bedrijven ja, eigenlijk zeker zijn van hun omzet. En dat is iets wat wel zo handig is om dat al te weten. Want ja, we gaan hetzelfde feestje krijgen met wat er met is gebeurd. China gaat ook weer spelletjes spelen en daar kan je op wachten. Maar die Amerikaanse bedrijven die hebben dan in ieder geval een stukje zekerheid. Feit blijft, er moet gigantisch veel capaciteit om uranium te winnen bij. En ik zie dat nog niet heel erg snel gebeuren, moet ik eerlijk zeggen. Nou, daar ben ik helemaal met je eens. Ehm, Ten eerste duurt het 10, 15 jaar voordat je een uraniummijn van exploratie tot een mijn in productie hebt. Dus dat is al één ding. De eisen en het is ook, weet je, het verkrijgen van alle vergunningen is ook strenger. En dat is logisch, want het is een radioactieve grondstof. Ehm, maar ten tweede, als, als uranium moet gewoon eerst een tijd lang boven de 100 noteren. Dan pas gaan bedrijven echt investeren in nieuwe mijnen. En dan duurt het nog zoveel jaar voordat die mijnen er echt zijn. Ja, En nou, we hebben net Cameco genoemd. Daarnaast hebben we Kazatomprom, dat is het Kazachse bedrijf, dat 45% van de wereldmarkt in handen heeft. Maar die geven zelf aan in hun eigen investor presentation. Ten eerste gaat het daar helemaal de verkeerde kant mee op, want de politieke invloed op dat bedrijf wordt alleen maar groter en groter. En waar je het net al over had, die uranium die zij produceren, dat gaat waarschijnlijk straks 100% richting China en Rusland. Maar daarnaast hebben ze ook hun productieverwachting is dat het nog wat zal stijgen tot 2030. En daarna gaat het in een soort duikvlucht bijna naar beneden. Dat is fascinerend om te zien. Dus daar, eh, dat belooft al een enorm wereldwijd tekort. En ik kijk eigenlijk het liefst gewoon zelf naar gewoon wat de wereldwijde vraag is in het wereldwijde aanbod. Want al die schermutselingen tussen het Westen en het Oosten, een beetje China, Rusland en de VS en al die dingen. ehm, wat mijn ervaring is met die oorlog, met die Russische oorlog in Oekraïne, is dat uiteindelijk vinden grondstoffen toch wel een weg richting de afnemer. En het is ook wel zo gemakkelijk om gewoon te blijven focussen op. Het kan een extra koerswinsten zeg maar opleveren, want in het Westen is het dan, als je echt een scheiding krijgt, is er in het Westen een groter tekort nog dan in het Oosten. Maar voor het gemak hou ik daar even geen rekening mee. nee, nou, ik heb mijn aandelen Kazatomprom heb ik zelf verkocht. Met name omdat ze nu een productieprobleem iedere keer moeten aangeven. Hè. Ze produceren minder dan dat ze hadden verwacht, nu al. Dus dat is al ernstig als je Ieder 45% jaar, van de Tom. wereldhandel hebt. Ja. En ik heb dus mijn aandelen, gelukkig wel met winst, heb ik ze verkocht. Het was geen crimineel hoge winst, maar het was wel winst, gelukkig. Maar ik volg ze nu dus niet meer, want ik ben eigenlijk niet meer van plan om die aandelen terug te gaan kopen. Om dat nog weer een keer te gaan doen. Omdat ik toch wel bang ben dat dat aandeel niet meer interessant is voor ons beleggers in het Westen. Ja, Dus ik volg het alleen omdat Kazatomprom volg ik eigenlijk alleen omdat ze zo groot zijn. En ja, dat ze een invloed hebben op de wereldwijde productie. ja, Maar als je gewoon even kijkt, dus die wereldwijde productie die staat onder druk. En je kan niet verwachten dat die de komende 5 tot 10 jaar hard gaat stijgen. nee, Dat zit er nee, gewoon niet in, want het is er gewoon niet. Ehm, en ja, die aankondiging van Trump 2,5 week geleden, dat
de VS zwaar in kernenergie gaat investeren, ja, die zorgt ervoor dat de interesse van Amerikaanse beleggers wordt gewekt. Ja, Dat is weet je, want de Amerikanen die hebben toch de neiging om te denken dat de wereld ophoudt bij de Atlantische Oceaan of bij de Pacific. Maar dus je hebt dat, ze geven aan en de minister van Energie, die is daar constant ook aan het promoten. Dus eigenlijk aan het uitventen van, luister, wij gaan onze capaciteit verhogen van 100 gigawatt naar 400 gigawatt. Wij doen dit, we doen dat. Dus iedere stap die hij zet, wordt uitgebreid gecommuniceerd op social media en in de media. Die verschijnt ook iedere week wel 1 of 2 keer op CNBC en Fox en weet ik het allemaal. Dus dat is echt een soort promotor, is ja, dat geworden. En die maakt ook echt werk ervan. Dus dat is niet een, weet je, zoals in Nederland, oh, we gaan 2 kerncentrales bouwen en je hoort een jaar niks. Nee, die zijn aan de bak aan het gaan. Dus dat is volgens mij een trigger die de interesse van Amerikaanse beleggers aan het wekken is. En die zorgt voor de komende 2 jaar dat de komende 2 jaar fantastisch zijn voor uraniumaandelen. ja, en dan heb ik nog goed nieuws voor beleggers. Want stel je nou voor dat je nu al denkt, ja, maar die markt in Amerika, die heb ik gemist. Dan is er nog een tweede markt die interessant gaat worden nadat de Verenigde Staten zo omhoog is gegaan. En dat is Australië. Want je ziet dat die aandelen daar totaal niets doen. En dat blijft enorm achter. Nou, op het moment dat Amerika echt omhoog knalt, dan kan ik nu al voorspellen. Hè, maar het is wel een als, die markt in Amerika moet omhoog. Stel je dat je dat gemist hebt, dan gaat daarna Australië komen. Want ja, dat is dan de volgende markt. En dat is eigenlijk de enige markt die dan nog over is. Om dan voor aandelenbeleggers, om dan interessant te zijn. Maar zijn het nu niet, want nu is het echt Noord-Amerika. Er is gewoon weinig aandacht voor uraniumaandelen bij beleggers. Laat dat duidelijk zijn, hè? Want als er veel aandacht was, dan waren die koersen al veel hoger. Die aandacht wordt nu getrokken inderdaad in Noord-Amerika. Die is er niet in Australië. Dat is echt nu nog steeds achtergebleven. Natuurlijk, de koers gaan omhoog en omlaag. Dat is het punt niet. Er is altijd wel iets. Maar die aandelen die hebben daar helemaal geen aandacht. Zoals dat in Noord-Amerika is. Dus heb je dit gemist straks? Omdat je nu denkt, ik wacht. Nou, dan heb je nog een tweede kans. Hey Jack, ik wou hem wat mij betreft afronden vandaag. Ik weet niet, heb jij nu nog een nabrander of gaan we hem afronden? Nee, de nabrander, laten we het gewoon even samenvatten over de uranium. Dus we hebben 440 Duidelijk. reactoren die nu operationeel zijn. Je hebt er de jaarlijkse productie, dus wat er nu wereldwijd geproduceerd wordt, is 20% lager ongeveer dan wat die 440 eh, reactoren nodig hebben per jaar. De voorraad die al die beheerders, die bedrijven die kerncentrales beheer hebben, die daalt zien de ogen. Op een gegeven moment is het op. Ehm, dus daarnaast zijn er 66 in aanbouw. Een groot deel Chinees in China. En in China doen ze 5,5 jaar over het bouwen van zo'n kerncentrale. Die bouwen ze ook voor 2,7 miljard. Dus eh, die zijn er wat beter in. Die zijn er al langer mee bezig. Um, Daarbovenop die 109 die op de tekentafel liggen, om het zo maar te zeggen. Daar nog bovenop die 300 waar serieuze plannen voor zijn. En daarbovenop komen dan die 300 gigawatt aan kerncentrales die de VS wil gaan bouwen. En dan komt nog eens een keer daarbovenop, kwam Canada vorige week met, wij gaan ook een energie superpower worden. Die McCartney had ik eigenlijk niet helemaal van hem verwacht. Wij gaan ook een energie superpower worden. Wij gaan ook fors investeren in kernenergie. En deze week zag ik Groot-Brittannië, die zei, we gaan all in op kernenergie. En Argentinië. We hebben het over Milei gehad. Argentinië is ook hard aan de weg aan het timmeren. Die zijn een eigen kleine reactor aan het maken. En die willen ze ook, die bouwen ze zelf, maar die willen ze ook als export gebruiken. Dus als je het allemaal bij elkaar optelt en je ziet wat er nu wereldwijd geproduceerd wordt aan uranium, dan
ja, dan kan je niet anders dan denken van ja, maar dit is gewoon gigantisch. Dit is, weet je, als je die cijfers gewoon puur sec bekijkt, dan ja, mijn hoofd ontploft bijna. Ja, ja, Het kan gewoon bijna niet. Ja, de cijfers liggen er. Ze ja. zijn er. Dit We is weten het alleen niet laag. wanneer die koersen daadwerkelijk omhoog gaan. Dat is Nou, natuurlijk het probleem. die zijn vanaf april, die zijn de afgelopen 2 maanden al stevig hersteld. Ja, Echt stevig hersteld. En die zijn nu eigenlijk, die zijn in de eerste paar maanden gedaald, maar nu is het gemiddeld genomen gemiddeld genomen is dat verlies van de eerste paar maanden is al ingehaald, zeg maar. Ehm, en, en er is nog een klein dingetje. En dat zijn misschien rare dingen, maar er zijn nu 3 grote conferenties wereldwijd waar de beheerders van kerncentrales, de experts, de producenten en beleggers, dus hedgefonds en zo, samenkomen. En meestal zie je na dat soort conferenties dat die beheerders van kerncentrales, dus die bedrijven die dan dus eigenlijk de uranium moeten inkopen, dat die gaan denken van, ja, wacht eens even, misschien moet ik toch maar even ja. gaan kopen. En meestal zie je dus na dat soort conferenties dat zij beginnen, dat zij in actie komen. En als dat nu ook gebeurt, ja, dan kan je eigenlijk al voor de komende maanden verwachten dat die koersen hard blijven stijgen. Maar goed, iedere belegger die kijkt, die moet daar zelf zijn besluit over nemen of je dit doet. Het is Absoluut. geen beleggingsadvies. Wij zijn ervan overtuigd, dat we hebben ook aandelen in de sector, dat het gaat komen. Maar ja, we hebben geen enkele garantie dat het ook gaat komen, wanneer het gaat komen. Dus zie dit niet als een beleggingsadvies. Doe je eigen onderzoek voordat je een belegging doet. Ik wil dat echt benadrukken. Jack, hartstikke bedankt deze keer weer. En ik wil je uitnodigen om volgende week wederom een gesprek te voeren. Oké, Tom. Hey, dankjewel. Oké, Houdoe. hoi.